Wat begon in het groenzwart, geert ons erop heden aan het hart. 1965, Enschede's Boys en Sportclub Enschede leefden jaren met rivaliteit. De nacht van Friele, nu jaren later het beste wat ons kon overkomen, dat is een feit. Die nacht, ja die nacht dat FC Twente is ontstaan, het zal vanaf dat moment bij duizenden tukkers als rode draad door het leven gaan. Het begon aan de JJ van Dijnselaan. Wind tegen, vak Q, hoge mast en de Sintelbaan. Jan Juring, Sanchez Torres, Bosman, betaald voetbal in Enschede. Wij tukkers, we deden weer mee. Dan de overstap naar het Arkenstadion. De thuisbasis waar een nieuwe fase begon. Huba Hooligan, God Blaise en Koevo. En aanvoerder Ten Hag, het begin van een leven lang FC Twente, is wat je daar zag. En toen, thuis tegen NEC, de opening van de Grolsvesten. Welkom in de hel van Enschede. Rode stoeltjes, een prachtige veste, bijzondere momenten en eenmaal de beste. Diepe dalen, maar uitverda. Vanuit alle dorpen en steden, FC Twente komt eraan. Wat begon in het groenzwart, geeft ons voor altijd aan het hart.